Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noordewien. Goeie en welkom bij Noordewien op deze wijze. Het komende uren weer één gast aan tafel en vanuit het Omroepcafé praat ik goed met Hendrik Boonstra. Ik ken hem beter als Rere Riekes en hij is een onderdeel van de band Jetties die meer dan 30 jaar al volle zalen loopt in Friesland. Maar hij had intussen ook een eigen kledinglijn en hij had zeker overal een mening over. En hij draait dus al heel lang mee in de muziek. Reden genoeg om hem hier rond de tafel van het Omroep Friesland Café uit te nodigen. Hendrik, mooi is de best. Ja, goeie, dat is weer een mooie inleiding. Dankjewel. Ja, een hele lange. Nou, ik ben zelf 2,12 meter, dus dat de klap wel aan. Ja, ik ben maar een lidsmandje. Ja, ze is ook een mandje, zo is dat, hè? Ja. Hoe is het? Ja, best. Ja, heel best wel. Het is mooi om je weer te weten. Ja, er gebeurt van alles, dus daar heb ik van alles te vertellen. De wereld broest weg, had ik het idee? Of moet het ooit nog wat komen? Wat is een idee op dit stuit? Nou, we merken, we spelen vlak na die lockdown met de Hoenekap in het balwerk. En die was hier uitverkocht. En dan merken ze dan alle meesten dat ze gewoon helemaal los. En ze zijn helemaal klaar met dat gebeuren. En op iPop 2 weken geleden, dan merk je echt meesten die springen gigantisch uit de ballen. En iedereen is er wel klaar mee met regeltjes gebeuren. En maatregeltjes gebeuren, zeg maar. En we willen wel leven. Dus daar ben we hut mee bezig. Viel het als een soort van bevrijding, hè? Ja, absoluut. Het weer krijgt een bevrijdingsfestival. Daar gingen we toeren op... in balwerk, maar eenmaal ik hand van Emiel van Hoenekap. Ja, de energie die er wie onder de meesten en wat wij dus ook een poor in waarom kregen was dan ik wel levend, want het is natuurlijk een wisselwerking met het publiek, ja, dat was gigantisch. Het viel echt als een bevrijdingsfestival. Ja, meesten zijn er helemaal klaar mee. Ja, gelukkig wel. Hè. Ja, we gaan wel los, Willem. We hadden over het verliezen, het heen en over de toekomst. Toch even naar jij persoonlijk, want hoe hast u de oren aan de 2 jaar beleefd eigenlijk? Nou, als heel erg lastig. Ik ben een ondernemer, ik heb een winkel. En tot 2 keer vonden de heren in Den Haag dat we sluiten moesten. De eerste keer heeft het braaf dienen en dan komt erachter dat ze net een cent compensatie krijgt. Dus dat is toch gewoon, dat is gewoon naar de kloten geweest, lekker het zeggen. De tweede keer heb ik zo van jongen, we doen het niet. We blijven gewoon hier. En nou, ik heb een bulstiepen verkregen. En wat ik vooral heel erg... ik werk in de jeugdhulpverlening Willem. En uiteindelijk weer in de maatregelen ben schadelijker geweest dan de ziekte zelf. En dat merk ik ook zelf, dat merk ik ook de jeugd. Dat merk ik ook zelfmutilatie, zelfmoordpogingen, et cetera, et cetera, et cetera. Jeugd op scholen die uitstromen. Nou, thuisles, dat werkt het net. Nee, dat wie... ik vond het een hele zware periode wat dat betreft. Ik zit er een beetje in de oren meesken. Ik vond het uitsluiten van mensen die net prikt werden, vond ik absoluut net ken. En ik hoop wel dat ze hiervan leert hebben dat het net weer samen moet. Er moet wel wat aan. Daar ben ik het absoluut mee eens. Maar dit moet je wel even goed door hebben van hoe je het ooit een keer weet. Ja. Had het persoonlijk wat mij te doen? Best er lulk worden of frustreerd of juist net? Ik zie al 2 jaar geen ijs meer. Nee. Ik weet net meer wat ik lopen met. Nee. En dat is mijn social media. Ik zei het is, dus ik houd alles tegen bij mezelf. Is het te volgen in dat opzicht? Nou, wist ik, het is, wat ik zei, ik houd het bij mezelf. Ik heb een groot plakkaat op het door, al vanaf het begin. En staat op iedereen is welkom. Ik sluit het in uit en maar alles, iedereen is welkom. We hebben een boerderijtje gekocht, we zijn buiten uitwijking met z'n ik. En dat bevalt me heel erg best. En daar is ik iedereen is welkom. En dat wil ik er absoluut graag in houden. En we hebben alle gezien bij voetbalclubs, bij toneelclubs, bij koren. Dat mensen net komen mochten, dat mensen juist wel komen mochten. Ik weet van een voetbalclub die zei van, we maken iedereen vrijwilliger, iedereen mag gewoon komen. Ten alle tijden. Nou, daar heb ik gewoon respect voor. Maar ik heb heel veel tweedelingsjongen en dat is net best. Nee. Vooral het effect. Nou, dat moeten we ten alle tijden in de taak echt voorkomen. Was ik dorst, wat in Kark is, dat mooi. En dat moeten we echt verstehen. Ja. Als er ook iets gebeurt. Ja, jong, kijk zo. Ik vond het net een kloot nou. Nee. Maar, de dwaring gaan we wat hiepen. Ja.
Zo waar wat optimisme. Ja, zeker. We gaan er vol voor. We moeten deze tijd, we moeten je lering uitloeken. En we moeten een heel groot gedeelte vergeten en verjaan. Want dat is echt een kwestie. En we moeten weer elkaar bij het schouder pakken. En we moeten weer vergingen. En dat show nog week, dat gebeurt nog heel snel. Ik vind het vooral de jeugd, die pakt het maar gang weer op. Dat is fantastisch. Ik ben een beetje bange mensen. Dat is jammer. Maar de jeugd, die leeft het. Houdt u dat energie? Ja, fantastisch, jong. Ja, jong, fantastisch. Als toen Jost Crackers Oipop, dan ben je dat een boeren die kroep onder het podium trouw. Die stierte de kop hier, maar die wil met je hier op een foto. En dan denk ik van, ja joh, Mr. Shane, ze ben wel los. Ik ben krijg jonge kerel, jong. Ze maken voor het eerst lang weer in. Ze Mr. Shane. Nou, de kai ben wel los. En ze springen om elkaar heen. Ja, fantastisch. Ik vind het fantastisch. Eindelijk weer. Goed, ja, heerlijk. Carpe diem. Het wordt weer green. Ja, carpe diem, sowieso. Dat is op 10 jarm Ja. tatoeëerd, hè? Ja. Zit die er al lang of niet? Ja, nou ja, hoe je hebt worst. Want ja, kleren, die zit er al lang. Ik gewoon verschrikkelijk volle mooi maken in mijn leven qua zoens en meesten die is verlengd. En dan komt er gewoon achter dat het elke dag plukken moest. En daarom vond ik die corona-periode ik zag verrijkt lastig. Want ik wil elke dag plukken. En ik wil net bang ergens voor weten. En dat doe ik, dus ik pluk elke dag. Ik zal wel net hartstikke hard worden, maar dat is dan maar zo. Nou, best niet tussen. Wat denk ik? Ik was 40 dit hier. Ja. Als de 50 in zeg. Ja, nou, wat hebben we erop. Maar ik heb vroeger, ik heb lang gedacht dat ik het nooit heel zou. Dus wat dat betreft niet het best. Dan is die oren rock'n'roll leeftijdslijn, hè? Van 20. Ja, dus, die ben ik al lang voorbij. Dus dat is hartstikke dubbel hier. Hè? Ja, nee, dat is prima. Ja, dat is prima. Ja, en ook, daar stink ik wordt versteld van hoe dat werkt. Nou, die van de 27 Club. Dat is dus zoveel succes. Dat is het gewoon net meer ongekast en dat is dus die zelf helemaal kapot maakt. Ja. Maar gelukkig in de Frieske scene hebben we dat net mooi maken. We praten straks weer. Morgen is de gast best. Hendrik Boonstra, oftewel Rere Riekes, Joert de gast. Hij is van Jetteaser, maar hij is nog volle meer. Hij doet ook volle meer. Daar praten we straks verder over. Ik draai eerst even de noem van Jetteaser, want dat zou toch raar zijn om een uur lang meer te praten. En dan er niks van te draaien. Tenminste, een Jetteaser is... even de kwart van... Hij is er voor Jetteaser nog in de oren band zit nou? Nee. Goed. Ja. Ja. Ja, dat kan Dit declare. Ja. Ja, ik zit nu hier 24 hierbij. Ja. Ja. Wij draaien nummer van Jetteaser. Yes. Hey, Pipi Langkous. Ja, en dat uit de mond van Jetteaser, man. Mooi om even te draaien. En ik draai het natuurlijk omdat ik Joert Rere Riekes, oftewel Hendrik Boonstra te gast ha. Wist nog vaker als Riekes ongesprutsen, zie je of als Hendrik? Wat is het eigenlijk? Hendrik kan ik nooit aan mijn mem. Die zei het Hendrik. Maar voor de rest is het altijd al Riekes geweest, Rere Riekes. Ja, dat is prima. Maak het met jouw beetje maar namen. Ja, ik luister in de beide. Sint-Nick? Ja. In Boetmerdwarp opgegroeid? In Dwarp, midden in het centrum. Tot Vlieten hier ben ik heel leven wennen. Mijn vrouw bij ben ik geboren. Het is het ouderlijk huis. Mijn huid wie foragehandelaar. Hoe moeilijk weer de stap om dan... Ja, moeilijk. Ik probeer het om heel veel onkers is en zo hier van onkers is te verkopen. Maar ik leer het weer wat te duur. En dat vind ik op zich dat weer wel vrij jammer. Hè? Ja. Maar ik leer de dream om in een buiten uit te geven in een boerderijtje. Die weer gewoon heel groot. En tot op de dag van Joert heb ik er net een seconde spit van had. Nee. Geweldig. Maar wel een heel stap dus. Ja, een hele stap. Maar elke dag ook ter Henry en dan weet ik waar ik het verdienen heb. En het is de Wierts, dat is juist de scène achter die ondergingen en de gruiden en het is er echt donker. Dus juist echt alles jaren en alge lietsvee en ja, fantastisch jongen. Heerlijk. Ja, heerlijk. Wat voor dorp is Sint-Nick voor jij? Ja, best erop groeit, dus die jeugd leidt hè? Ja, Sint-Nick is hecht. Ja, heel hecht. Hij is natuurlijk elke keer de allegorische opdracht en de merken. En de rest het verenigingsleven is heel groot. Alles in zijn gebeurt van Keesje Bier. Nou, kent je een heftig leren? Ja, wat kost dat? Keesje Bier. En iedereen die helpt elkaar eigenlijk altijd. Het is fantastisch warp. Ik ben oerlijk in de wereld geweest. Alle werelddelen. Kijk, waar staat van je bloeik.
Maar ik belemmer de Trode Marie en als je de Tour van Zenik, ja, dan ben je thuis. En ik wil ook nergens doorzetten. Absoluut niet. En dat, mijn wijgevoel is net verloren door de jaren heen. We klagen en mopperen wel eens van nou, de tien verloren. Maar... Nee, zo uiteindelijk zoals Zenik is en ik paard waren. Daar is de Fien en de Papen. En dat we altijd wel wat strijd. Nou, die strijd die wordt steeds minder gelukkig. Want uiteindelijk best een Zenikster. En dat is het machinaal. En kleren Kevin Machinaal, Kevin Machine de juiste zo'n traapje. Dus dat is, dat ik altijd wel goed. Ja, had er maar wat. Maar wie dat een beetje skiering in de Ja, wij gingen vroeger naar de gereformeerde bakker. En naar de katholieken. Maar op een gegeven moment dan verhoorde dat. De scherpe kantjes ben er al. Is daar gewoon oud wel voort tussen? Er is nog wel wat, ja. Maar de scherpe kantjes. Ik ben er wel oude Ronaldo supporters. Ik wil naar VV. En VV supporters. Ik wil naar Ronaldo. Alleen dat krijgen die twee clubs nog steeds net goed bij elkaar. Dat wil nog net, hè? Nee, er zit altijd nog wat. Ja. Maar hoe het mij net zei. Ik vind het zo wel prima. Ik wil gewoon allemaal aan. We schieten alweer op hetzelfde wc. En dat maakt het mijns vol uit. Nee, maar ja, de verzuiling, die zie je. Ja, maar een voorbeeldje. Ik ben dus bijvoorbeeld gereformeerd met volop met elkaar katholieke kerken. Dat is mijn kerk. Ja. Dat waren niet besteders ook even. Ik vind het vol mooi. Ja, mocht ik ooit die kant op gaan, dan kan dat maar mijn patholieke kerken. Nee, dat is voor mij, maakt het mij niks uit. Nee. Wat voor muziek, watermuziek draait in Huizen Boomstra? Mijn huid wie baas bariton, solist van Cantate Concaudio. Dat wie een koor uit Joure. En ik hoef vooral een mooi jongen. Als ik nog was bij een kerk komen, begrafenis en dan wordt iets, nou ja, dan had ik het net droeg. Er zit altijd een heel jeb, dat is huid en nebber is. En ja, dus is huid die ziet snel en ik weet net beter. Ik wil eens nooit mooi werken, de men op een beulig, want dus huid die ziet achter de arvel. En dat wie heel luid om te zorgen dat wij werken worden. Dat er iets te volle bier in is. Ja, in weer de Janus ervoor. En dan kwam Abba vader beneden en dan moesten we eruit. En we hebben altijd muziek thuis. Ja, alleen nog wel een beetje oor genre. Maar ik weet nog, ik heb 4 broers. We zijn maar 4 broers. En ik ben de jongste, ik ben Nooikommeke. Ik ben zo'n 46, mijn oudste broer is 64. En hier de broer die het langst naar thuis wennen heeft, Mark. Nou ja, die toch weer ouder en die in stereo en die hier de Waterboys en die hier U2 en van alles. En dan pakte ik wel stiekem zijn platen en dan draaide ik die wel. En dan zet je op. Hun ging vroeger, Willem, dat kan je je voorstellen, hier een touwliner, een vrachtwagen van Mironke Brinksma. En dat is maar kleden. En dan gingen ze naar Pinkpop of Torhout. En dan zit iedereen achter in de bak. Ik ging gewoon een grote vriezer met bier. En die kleden techt en dan gingen ze. En als ze bij stapelen gingen de kleden hier, dan stonden ze ook te peesje. En zo gingen ze vroeger naar een festival. En als je nou zegt dat je bezit op een fiets met een helm op elkaar hebt. Het is zo verschrikkelijk verhoren. Maar vroeger, ja, sorry jongens en jeugd, maar ik koe best wel een hele beeld. Daar heb ik wel een beetje heimwee naar. Maar ja, vroeger we altijd muziek en we wensen in de Brune Pater. Een kroeg en dat was vroeger in Zenik een discotheek en dat was een happening. En de Wissel gingen we, het stationsgebouw en altijd muziek, overal altijd. Altijd naar festivals, altijd. Wat voor festivals? Ja, Dynamo wie natuurlijk topper. En dan weet ik nog wel, ik een lied Fiat 120. Dan zie je het met je vrouw niet oprapen en toen kwamen we bij Eindhoven voor het terrein. En dan kwam ze in een file. En dat duurde een uur of 2. Nou, dan kwam smoor dronken met de auto en dan moest tenten opzetten en dat lukte ik net. Ah, fantastisch jongen. Ja, de eerste mooiste bands, ja, fantastisch. Ja, wat ook meer, dat is in het Hurdewerk. Ja. We kennen je natuurlijk van Jetties en het Hurdewerk, zeg maar. Ja, nou ik zit dan, krijg net in het allerhutste werk. Ik wie altijd wel een beetje wild van Metallica en zo. En het is een volbeat. En maar Slayer natuurlijk wel om hebben in Dublin, jongen. En wij zijn nu 70.000 tons op metal ben we geweest. Nou, de cruise in Miami. Mooie Fear Factory en Testament en de Dead Angel, et cetera. Fantastisch. Maar mijn smaak is heel breed. Ik kan verschrikkelijk genieten van wat zij heeft de muziek. Dat de boodschap maar goed is. Nou, dan kunnen we voort naar het volgende nummer. Want dan komen we bij John Wright en Rolling Home. Ja, joh. Fries en Muttens. Ja, ik ben een volbloed Fries. En dit nummer, ja, daar word ik stil van. En dan in de auto over die draaien, dan is iedereen verschrikkelijk vals en jong. En toch doet het wat mooier. En dit is echt hoe ik het wil. Ja,
Beetje een soort alternatief volkslied hast? Ja, zat hun het jongens, veel het is het is natuurlijk gaat ook Caledonië uiteindelijk. En ik ben ook wel Peker in Scotland geweest en daar viel ik me wel heel erg maar verbonden. Die meesten hebben dezelfde strijd gehad als wij vroeger. Die verrekte Hollanders die hebben er nog steeds net onder. Dat vind ik alleen maar mooi. En dat is daar ik net zo. Nou, ze proberen het wel, maar het slaagt ze net. Nee, maar het is, ik ben echt een Fries. Ik ben absoluut geen Hollander. Dus daarom viel ik er aardig wat bij. Ja. Friesland, ik longer hier nee. Het is een van de zin uit dit nummer John Wright, Rolling Home. Ja, in Friesland hoe je het eigenlijk niet meer hoort, te kondigen en al te kondigen. Maar Friese moet dok toch even met een protospect van John Wright en het verhaal hierachter. En dat spreekt hij dus heel bot over, begreep ik. Ja, dat ben mijn roots, dat is mijn basis. Ik ben bijzonder groot op Fries geweest. Het is mooi, ik verleden week in Gambia, in Afrika op vakantie. En ja, wij zijn de grootste meesten van de wereld. En dat is ik bewezen. Waar zit u op? Hoeveel centimeter? 12. En mijn zoon is 12. Dat mee. Mijn vrouw is 21. Mijn dochter van 13 is 23. Mijn dochter van 11 is 84. En mijn dochter van 8 gaat die kant op. Ja, hou maar op, ik zit onder die 80. Ja, nou ja, al mijn onkels zeggen, mijn maat. Ze zeggen, ik weet misschien stik wel zijn niks terwijl, hè? Want het ben al 2 meter. Ja. Toen mijn vrouw in zijn nek kwam, toch zei je dit wel hal hè? Want dat is grote meisje. Ja. Maar klaar, dat heeft een maatje, maar dat wij het hier eigenlijk heel goed van elkaar hebben, want het is welvaart. Ja. En als dat Jost ik wel meestal niet geadopteerd ben en die in Friese gezinnen komen, die ben een kop groter dan wij uit Sri Lanka of zo, wij ze wel komen. Ja, dat doet toch iets goed hier. Ja, blijkbaar al. Ja, denk het al. Ja, frisse lucht. Goed. Ja. Hij wie op de orgel. Ja. Wie men wat muzikaal trouwens? Nee, mijn wie, we hebben een bedrijf met vrachtwagen en mijn wie huisvrouw. Ja. En die zware vrouw. En 's morgens doe ik het werk in mijn keuken en dan stond mijn ballen klaar. Zo weet vroeger. Want wij moesten niet heen in de industrie en op werk. En de broeren, daar nog een van die muziek te lonen kan? Nee, ja, maar Kees. Mijn naaste broer die zongt in het koor. En wij hebben bijvoorbeeld toen is Huid overleden, hebben Kees en ik zongt in Scherken. En maar als je vieren zongen we wel bij gelegenheden, maar dan moet er eerst een keertje bier. En dat is niet voor publicatie in de Nee, eigenlijk niet. Nee, mijn wie 80 en dan zongen we hakkenbal, bal. Want er zit elke snelheid jongen, is mijn jong 80. Ja. Elke snelheid jongen zit om 8 uur en maar 4 uur mij. En dan daar heb je een keertje bier, het is mijn pa om hakbal. Ik ben er toch even weten, maar ben je al die eerste grootste die? Die broer? Nou, ik ben de grootste. Ja, ze ben ook wel aardig. Maar er zit een oud vrouwtje van dik in de 80. Ja, en die 4 grauwe kerels. Ja, en ik ken haar het maar. Zo'n jongens nemen we dat. Ja, geweldig jongen. Die mijn het nog wel echt wel ouder, maar ja, dat is echt. Die mijn soort ik had ze een jeetje snor zo er is wat ik met hem 8 uur tussen, want dan komen de jongens. Dus daar zit ik, maar is er nog steeds baas of net? Ja, wat het net raar met, dan jouwt ze dat wel om. Want het gaat wel mal. Ja. Fantastisch jongens, super. En ik weet dus in Gambia dus en op Snijn. Dan krijg je toch via de app krijg je dat beeld bellen en dan ben je wel weer in beeld. Want we moeten wel, als je nou Snijn de jongens bij u is mijn wezen. Dat is toch fantastisch. Ja. De eerste... Wie het gitaar of ben je best begonnen als zanger? Wat is eigenlijk het verhaal? Ik had de grote clown om een gitaar te spelen. Het slagen ben net. Ik heb echt geprobeerd, maar ik ken het gewoon niet. Maar ik wil mijn huid knaap jongen en ik wil knaap jongen. Vroeger ik nog zangles had van Hans van Rossum. En kleerde toen houdt het op en mijn neef speelde bij Jetty hier. En de eerste zanger houdt nog 4 weer op. En hij zei, dan was het ook net eens wat jongen. Ja, en toen was ik fris bloed en ik schreeuw al nummers en ik kon vrij snel denken en dan, en nu ben we 24 verder.
meer dan 30. Ja, en ik haast 24. Ja, en Jitty is er meer dan 30. Ja, 91. Oprichtingsdatum in ieder geval. Ja, Met jong. ja, 91. Maar toen kwam het al in een redelijk geoliede machine dus. Nou ja, ik was eerst fan. Dus ik stond bijvoorbeeld Highland 90, stond ik vooraan, maar Jitty is er een Asdorp passie. En ik werd vregen in 98 toen ik er zelf. En dat was een hele vreemde gewaarwording. Maar het is, Jitty is er gewoon in, dat is de derde Rederikers, dat is mijn alter ego. Maar je bent er nog haast meer Rederikers dan Hendrik Boonstra. En dat is wel heel erg apart. En, maar ik ben er bijzonder grutsk op dat we het is een apart wereldje. We hebben gewoon al zo lang rijden en eigenlijk alles op eigen kracht. Waar heb ik altijd, waar heb ik in Brune Jermtaken, we doen het zelf. Dat we wel het paard met de grootste weerstaan. Maar ja, het is wel aardig slagen. Ja, nou en een uitsprutsen soort van muziek. Hè? Teksten die heel goed uitsprutsen binnen. Ja, Fries Tongerkoor, de hoogste van of net. Ja, Zit niks tussen. Het is alles of niks. Ja, en er heel veel beeldmeisjes, de band Oosterhaven, die hadden dus een keer een steek skreun. Zien Burman op een Friese academie leest. Hij zo, dit is het goorste wat ik ooit lezen heb. Nou, ik trof band nog op Hypop. Ik zei, dat is een van de grootste complimenten die we ooit al hebben. Maar wie is er? Ach, wie is er? We ben al eens braaf en dat hoed ik net altijd. Hè? En er zijn al deugd mensen genoeg. Dus let u maar eens wat uit de baan springen. En als het net mooi is, dan draait de knap maar uit. Ja, zo is het. En dat is net erg. Er is nou een race naar de 50. Ja. Die scherpe kantjes ben er dus nog net al. Ja, van gedeelte wel. Ik ken wel beter luisteren als vroeger. Hè? En je helpt in de mening, het iedereen. En ik heb altijd een uitsprutende mening. Maar dan heb je me zwaar wit. Als er ook maar goede argumenten komen, dan draai ik er wel bij. En dat vind ik helemaal niet erg. Ik heb sorry zeggen. Vroeger werd ik best wel lastig. En ja, je wordt wat wie is er wel hè? Tradiëren hen. Toch nog, ja. Dat was absoluut wel. Alleen de must van je het net moordkulen maken. Ik denk dat dat heel erg belangrijk is. Hoe is het dan bewijsprek bij iPop of een oorfestival? Want je hebt door eigenlijk alleen maar meer de grote zaal. Ja. Die meestal toch echt wel uitverkocht binnen. Ja. Dus het is altijd voor een Ja. mooie slompen publiek. Ja. Hoe je dat dan met al die wie ziet en die werk en die gezin, om dan nog steeds lekker te loeken. Ja. Ja, fantastisch toch? Hoe viel dat? Nou, wist het is Als al... dat zo'n podium opstapt, komt er dan toch wel bij die oude Riekers denk van middelvinger omheen, jongens, we gaan een feestje bouwen? Nou, eerst de 2 nummers Willem, dan doe ik best toch wel. Ik ben net zenuwachtig. Maar er komt wel adrenaline en er best wel wat opvakt. Want de soundcheck, dan spelen ze op hier. En tijdens de soundcheck loopt die hele tent hartstikke vol. En geen meestal uit een dak. Tijdens de soundcheck. En dan moest je een omklaaien. Wij moeten je omklaaien, nu je apenpakjes. Ja, die mooie overaltjes. Ja, en dan Friese vlaggen voor de mensen die dat Juist. nooit mij kregen. Nou, en dan begint iedereen al te brullen. Wow, of Pepi Porno. En dan zit er al in. En dan de eerste nummers moest oppassen. Dus die stemmen dus niet kwijtraken. Nee. Want dan ben je saai enthousiast. En dan kletst er zo verschrikkelijk in. Ja, en dat lekker loeken. Ja, wist je... Nee, maar hij staat net, ik bedoel... God, jongens, ik ben 47. Nee. Maar dit nou nog... nee, wel een keer maar schelen. Nee, leuk toch? Nee, ik heb absoluut geen moeite mee. In dat opzicht ben je toch steeds een jonge kerel? Dus. Ja, absoluut. Dat waarom net. En had ik maar de jongens van de jeugdhulp, ik praat een taal. En ik ken wel alle mambo jambo, moeilijke woorden. Maar de kerst helemaal niks man. Je moet gewoon luisteren, maar die meesten praten. Ik vind, nou, omroep kan ik wel eens kunnen mopper indrukken. Ik vind hem ook heel erg braaf wat dat betreft. En ja, dat ben ik een aardig brave meisje. En dit is wat de boeren, gewoon heel simpel, dit is wat een slagvolk gewoon jaren. We gewoon feesten. En die jaart zoks bij. Ja. En ja, en dan, als dat net was, stiet er in de raakhak, stiet dan een bandje die is dan mooi leefde en weet ik volle wat bezig. En wij het ik hoe leefde, alleen dan zitten we al in de 4e fase. Dat is dus lekker loeken. Ja, zo moest het je. De 4e fase. Nou, oké, dat is de 4e date. De 4e date. Ah, nee. Ja. Had Mem er ooit wat van zijn, die teksten of net? Nou, Mem is... nou, Mem hoopt altijd dat ik zou jongen in het christelijk koor. En, maar Mem is wel grutskop meer. Ja. Mem die is ik wel eens geweest. En Mem die... op mijn manier is Mem hartstikke grutskop meer. Zie je daar misschien wat lauwer oors, jongen. Maar ik ben er net minder om voor Mem. Nee. Dat koor, ik snap dat net geschikt misschien voor best of dat ik geen zin in had. Maar hier van die gevoel ken, die naar daar Jet is er. Jo.
Pippi Lankhuis en de pornomelk verbinden bij iets brengen en de Oordijs in de kerk in koor te staan. Ja, ja. Is dat connecten kind met je bij? Mijn normen en waarden binnen het oors. Als ik dat erop betekent net dat ik een boef ben, of dat ik dat is net welkom best, of dat ik geen leefde jou, of weet ik veel, dat heb ik niks meer om te krijgen. Als ik lekker Lucas is, heb ik nog steeds respect voor je, want ik zeg niks voor die. En het eerste wat ik wil dingen heb bijvoorbeeld we sturen deze vinger naar Den Haag. Nou, dat ook wel. Want ik zet me wel als je een ding waar ik gewoon net mee eens ben. En dat mag ik. Dat is een democratie. Dus, maar ja, ik zeg net, maatje die jou of stek dat huis aan de brand. Dat ook net. Nou, ik zet net onder dat geweld op geen enkele manier. Dan leg ik jou meer in. Vrije wereld. Dat mag ik al hopen. Ja, toch? Dat was steeds minder vrij willen. En dan hebben we toen papegaaien in Burg. Ja, dat is ik mooi helemaal. Ja, dat is ik. Ik ga ze opkomst, jongen. En dat fantastisch. In Romein hebben we voor het eerst met ze spelen. Ja. Maar even dat woord, de papegaai. Want ja. de meisje aan het brekje bleef naar de hoekop. Maar hoe vindt het meestal zich om papegaaien ben? Of vierste volle nijpraten? Zeker. Nou ja, kleren, dat heb ik de meest met social media. Ik post niks. Wel, maar Jetty is er wat, maar geen meningen. Zo ben ik een band en we hebben verschillende meningen wat betreft coronatijd. Dus hebben we daar net te rutteren. Ja. En dat is prima. Je hebt er onderling het vloer, maar voor de rest net. Ja. En dat is. Mijn eigen Facebook zie ik zet er nog niks op. Het interesseert Noorden dat ik les mijn knibbel heb. Nee, ja, dat hoeft net. Ja. En als in een post wat en dan gaat doorheen, dan wordt er op discussieerd, krijg je ruzie, wordt er verwijderen. Oh, toch op, man. Meestal gaan het meer echt met elkaar in gesprek. Daar is eigenlijk de vraag gesteld, zit het zijn doel voorbij dan? Zeker, ja, absoluut. Maar ja, het is compleet controleerbaar. En als ik het onderdruk, dan komt er een heel richtje, maar wat mij interesseren zal. Ja, het is gewoon een commercieel punt. Ja, het is net echt, ik ben geen echte vriend. De hoenekop, de papegaai. Ik weer wijs naar huis en ik kwam er aan de pijn en ik stopte nog graag even bij het café. Ik ging naar binnen, die zitten op de bar en de barman zette me een biergevar. En jonge meisje, kerel, mijn papegaai. Ja, hij zei, must eens jaren, jongen. Dit is een papegaai, ik verrekte mooi jongen en ik denk die vent is gek, maar ik speel het spultje mooi mee. Dus ik zei op serieuze toon, dan vreeg ik een plaatje van de kast. En een papegaai. Look at the poes. Heerlijk nummer van de hoenekop en de papegaai. Het draait omdat Hendrik Boonstra, oftewel Rere Riekes, Joert bij u hier rond de tafel zit. Wij zeggen wat dit er hier op interpreteren. En we hadden op Oortelfront het alleen horen over de muziek. Even daar toch even de hoenekop. Ja, fantastisch. Ik zou iets hoe die hinderkomt van te gek. Nou, wist je wat ik zei? Dat we in Theater Romein, daar stonden we mooi en dat we mooi daar. Wij hebben een rijder en we hebben, daar staat in dat we 2 keer bier hebben. En daar kwamen ze daar mooie munten en bonnen. 2 keer bier is net zo moeilijk. Ja, maar Sepultura hier die eist niks net. Nou ja, natuurlijk wel. Je moet gewoon voor u 2 keer bier halen, kleren. Zit het erin? Contract, handtekening zetten. Oké, kleren, hoe spelen we nou? Je moet dit bier komen. En hij is dan wel bier ophalen en toen moesten we er even later spelen met de hoenekop. Hier hoenekop organiseerd en toen jij mail 2 keertjes was daar. Net hoe in bleksem. Je bent moeilijk. Nou, voel mooi, maar in ieder geval spelen we op het Hoenekop Festival. En dat wil hun maar. En dan een fototoestel dus. Dat hier hele loods, maar de muziekman die achterliet. Dus wij maken wat foto's. En ja, dat wien dus ik foto's in de bladeren. Ja. Maar verdomme nog een taal. Emiel die zei horen dat ik mijn bladeren op Facebook natuurlijk. Nou. Dus even contact mooi, maar wist je dat? Ik vind dat is humor. Ja, muzikanten onder elkaar en dan praat je eruit en dan gaan we verder. En je komt elkaar altijd zien. En ik heb gewoon echt respect voor de manier hoe hun de hoenekop opturen. En maar die filmlijsten erbij. En ja, ze hadden het Friese genre hadden ze wel heeg.
En dat is belangrijk. Wat de connectie met hun qua... Ja, dan zit er even wel een verschil natuurlijk. Hun willen oppikken en wij bij Wettervriezen. En dat net echt een verschil in mentaliteit. Maar als wij wat in het Zuidwesten hebben, dan, of dat Hoenekap wat in het Zuidwesten heeft, dan is het makkelijk dat er Jetties erbij kan. Dan loopt meer mensen erbij. En dan was het mooi mee. Dus dat, zo werk je wat geer. Ja, dat werken prima. Ja, hun maar. Leuke lui. Ja. Ja, hoe is je naar de woord pikken? Ja, de werkers. En ze praten krijgen even over zus. Op sneeuwen, zaterdag. Zaterdag, hè? Ja. Nee, ik zeg eens, we zijn al gevriezen. En het heeft alle ger wat. Ik vind de klooikluiten vind ik mooi. De Wettervriezen. De woordpikken. Eigenlijk alle ger. Ik kom zelf van, op mijn huid. Die komt van Altenterre bij Beestersweg. Nou, dat luidt, ik krijg het puntje van de woorden. En ik ga hier niet op mijn huizen daar werken. En ik vind dat prachtig mooi. En, maar ja, ik ben... Als het nog wat ik best of klooikluit of Wettervriezen, maakt mij natuurlijk. Ik ben al gevriezen. Ja. Wat ik wel grappig vind, misschien ook wel opmerkelijk. Als je naar Friesland, als muziekprovincie, jongelui. Strawelte. Ja. Ontzettend populair best. Redelijk rauw ook. Ja. Ik in taalgebroek Ja. niks ontrinnend. Nee. Jetteaser, Ja. Hoenekop. Ja. Wat is dat toch in Friesland met dat soort bands? Wat zei dat? Nou, ja, ik weet het net. Ja, dat we net altijd een blad voor de mullen hebben, denk ik. En dat we gewoon een mening hebben. En dat we ze gewoon uitdrieën willen zoals wij binnen. Ja. Maar ik vind het wel grappig, want tegelijkertijd zei ze van Friesland, dat is wel een hele brave provincie. Ja, we zijn hier bij de omroep. Ik maak de provincie misschien wel wat breder dan alleen de de provincie zeker ik. Ja. En we zijn heel braaf. En dan maar gewoon een dorstel kijken naar. Maar wel grappig dat zo'n provincie juist... Ja, juist dat wel. Ja, dat klopt. Je zocht naar de populaire acts onder de jeugd. Ja. Doelleers, dat Ja. is ook redelijk van dik hout. Klopt, maar we moeten wel oppassen Willem. Want als ik dus kaplan stond en hier zei van... Mem, waar gaan we vanmiddag naartoe? Ja. Huh? Ja. Dan denk ik, dit klopt net. Ja. En dat is gewoon een oorzel. En dat vind ik vrij jammer. En ik zeg het toch even Willem, want ik ben een beetje reclame mooi voor mezelf. Ik denk maar omroep ik denk als je eenmaal Enriquez een uren daar op radio zegt... Ik denk dat je een mooie scherpe radio krijgt, maar een hele naaie doelgroep die staan loopt. Want dat moest als omroep moest dat ik doen. En want dat was toch zo, dat is succesvol in Friesland. Alleen nog mainstream wordt het helemaal haast net brukt. Ja, Hoenekap draai hem heel vaak. En zo nou en ik nog eens Jetties en Strawelte. Maar het is natuurlijk meestal die 2 Pieter Wilkes en Gerben Douwstra. Ik zit voor Trojano onder Ja, dat ben ik nog. We leven in de vrije wereld, dus ik vind het mooi dat het zeist. Ja. Eén weer om naar de muziek. Jetteaser. Ja. Daar stapst op een gegeven moment in. Ben besteedt al. Ja. En wat voor ambities is er op dat moment? Gewoon leuk en van een kratje bier en ook zaterdag met Mike. En dan vind ik het al hartstikke leuk. Of is het echt serieuze muzikale ambities? Nee, nooit hand. En de band Jetty is er ik net. Dus zullen we hier nog naar de brandweerauto en die bij alleen maar houdt erop. Dus we konden sowieso... Wie in de provincie ik net uitkwam. Nee, dat hebben we nooit. We hebben ons een paar keer in de polder spelen. Maar dat slaagt het gewoon net. En dat soort bijvoorbeeld ik een Hoenekap. Die moet ik gewoon lekker Fries bloeien en in de provincie spelen in bloeien. En want dat is waar succes is. Dat is waar door die muziek van maken heeft. En wij hebben natuurlijk Friesland boppen, het Hoijtelong, ik kom in Friesland. Het is ik gebaseerd op Friesland. En de verhalen ben ik op Friesland. En ook naar nummer Tante Henny, als ze bukt dan ken je. En dat is een echte Tante Henny en die besteedt. En maar dat is waar de meesten zich on identificeren kunnen. En dat is onze Friese broek en ik. Ik bloei helemaal mooi. Ik vind het wel prima zo. Nee, ambitie nooit hand voor de rest. Nee. Jetties, komen nummers, cd's. Je bent bezig met live optredens. Ja. In hoeverre has je daarin zelf ontwikkelen vindt? Bist u heel actief belutsend bij het screwen van de nummers? Even simpel zijn de akkoordenschema's, de melodielijn. Wij kennen akkoorden, wij kennen helemaal niet akkoorden lezen. Of nog wat of zo. Net in je. Ik ben ook een autodidact. Dus, hoe gaat dat dan bij hem? Nou, in het begin vooral, toen zit ik bij Holiday Horeca op een vrachtwagen. En toen moest ik spul brengen naar restaurants en cafés en zo. En dan hiek zo'n tape recorder. En hier stond bijvoorbeeld dus, ging ik al door de bregen van Spannenburg. En dan hong op een gegeven moment de vlaggen, maar Friesland 400 jaar. En dat hier de provinciedeel hong, want Friesland bestond 400 jaar. Maar ik zei van, Friesland 400 jaar, wat is dat voor flauwekul? Nee, al 400 jaar binnen wij er al de lul. Nou, en dan
heeft dat tape recorder en dat heeft de zanglijn ik al. En dan komt de jongens bij Jetties en zei dit hek. Ja. En dan zet en je begint te spelen en dan zet de muziek onder. We hebben bassist die is nog een volle betere gitarist, maar die wie al verzongen. Dus die speelt de bas ik als een gitaar en net als een basgitaar. En zo krijgt toch heel apart luid. En zo krijgt ik de tongerkoor. En nu hebben we dus een nieuwe gitarist, jongens 21 hier. Oh, maar dus die houdt gewoon les. En hij moest de eerste keer, ik zou nog eens jammen. Ja, nou heb ik de setlist terug, jongen. En hij kwam met de setlist binnen een week. Plus not zingen. Ja, dat zou een beeld hoe die jongen. En dat jouwt dus nog naar je energie. Ja. En het was mooi, als 21, we hebben staan 30 hier. Nou, als je een gage, dat is een putje Haribo. Dus dat is... dat krijg ik wel. Dat komt een mooie keer bij. Ja, maar dat, alles ontstiert. En ik heel vol in oefenrand. Hier speelt het wat, een lijntje. En daar betekent gewoon wat. En daar is natuurlijk soms beter goed gejaagd dan slecht verzonnen. En dan is het heel makkelijk natuurlijk. Want de zanglijn bestiert en al. En dan kan je gewoon heel snel. Eindelijk best krijgen ze freestyle rap. Ik ken dat ik. Dus als ik op het podium sta en je begint wat, dan gooit het er zo uit. Het mooie is, het is alle keer eigen teksten. Dus als het een fout maakt, is het op het podium is net een fout. Dan is het gewoon een andere tekst. Wat lekker, bedankt. Er was een verneemde schilder die noemde dat een happy little accident. Nou, zo ik zo. Nou, dat gebeurt, maar dat hindert niks. Als het me trok is. Ja. De show must go on. Show must go on. En als die Maar even waarom? Want uiteindelijk game de studio in en dan mag Ja. het goed. Ja, dan is het goed. Dat Alleen net dat het vals is en dat het uit de pas Nee, rint. maar Maar er komt wel iets van spelregels. ja, we Op de hebben pas, gigantische fouten maken vroeger. We hebben speed van 2 cd's. Dat moest dan op een bepaalde manier inzongen worden. En dat is verschrikkelijk in. Echt heel slecht. Welke? Nou, als Scott komt, dat is, die willen we een anker opnemen. Dat is zeer oneren. Heel lief inzongen, maar ze ben we helemaal net. Dus toen kwam ik even bij Milan. Milan heeft er ik al niet meer. Nee. En Milan Siric, ja. studio-eigenaar trouwens, uit Metzler. Metzler. Ja. En Vlindier, Verstoren, Hartfalen. Get erop. Hebben alles uit de kast opgenomen. En die had er echt real punk, zei je dan. Marta, real punk. Marta is zijn vrouw. En hij had er fantastisch mooi opgenomen. Maar toen op een gegeven moment kwamen we met de nice CD 24 en hebben we bij Jan Switters opgenomen. En die hebben gewoon zo, wij spelen hem 2 keer live in en dan pak je de beste eruit. En dat ben wij. Wij met het live inspelen Letterlijk inpluggen en dan krijg je het allerbeste resultaat. en dan rammen. Ja, en dat wou ik eigenlijk maar die vroegere cd's met het eigenlijk ik bij Cup D ik dan maken. Hetzelfde verhaal, we hadden USB's dingen, maar het hier was met. Ja, maar klaar. Ken nog. Het kan nog. Ja, door het op vinyl of zo, weet ik het. Ja. Dat is een revival, hè, de vinyl. Dat is de moet bijwezen. Ja, mijn wachtlijst van een hier loopt. Zo, Dus, ja, dat is wel, ja, dat is inderdaad hier, ja. ik zou dat agenda even pakken. Ja. We gaan naar het volgende nummer. Friestalig, Wartaal. Ja, bliksem. Ken je het wel of ken je het net? Ja. Waarom dit? We speelden vroeger natuurlijk met heel volle bands en nu heeft het net zo volle bands meer als vroeger. En wij speelden hier in Toerke, Friesk, Hut en Toostig. Dan praten we 2000, maar Wartaal en Ramsk. En ze spelen we ook maar van Batsum en Orion, et cetera, Bombardier. En dat zijn eigenlijk al bands ik wat uit de linkerhoeken van Friesland. En Wartaal, dat is, zo werkt het. Het Wartaal, dat hiest Marcel Andela, dat is nou Turbo M. Hiest Ronald Lukkers, die speelt het nou in Staffelijk Omschot. Hiest de drummer, dat is Baba. En dus dat ze alle keer roeren wat heen waperen. En dat is mooi, maar ze hier meer in de mars. En het is jammer genoeg, en ze net langer aan staan. Get it roll, of get it dead. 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 Waar zullen zitten in de dinner zat je dan net. Dan brengen van de mensen een geliefd wat skillen op het zijn die abonneert. Alleen ze dan een mens die hoe die kijk goed voor leert. Best weer pakken haar, die het van het zin zijn aan die mensen met de reels en bepalen in de bed. En ik als je de dieren doorstaat. Get it roll, of get it dead. Ken het wel of ken het net? Wartaal, we draaien het omdat Hendrik Boonstra, Reda Riekers van Jetties Joert, de gast is in deze aflevering van Noorderwind. We zitten nog aan de tafel hier. Ik vrees je aan het begin van het horen, hoe is het met die? Want nou, sowieso moeilijke tijd gewoon met
alle pandemie zaken natuurlijk. Maar doe zou vast het ook net makkelijk gewoon, hè? Fysiek, jongen. Hoe is er net alles uitlezen, maar best 100% of net? Ja, nou, klaar, 100%. We krijgen over balwerk met een hoenekap. Ja. En ik hier de jongens van tevoren week even in Badegaast, we dan per Birkjes. En toen heb ik wat de volle hand, denk ik. En dan hoorde Dijs, ik stond maar mijn hartritme stoornis op het podium, die Dijs. Ja, hij ging alle kanten op, dus dat was net echt heel erg plezierig. En ja, ik ken mezelf wel eens ontzeggen, maar dat doe ik niet helemaal. Maar ja, ik moet hem al leren leven. Ik ben betreiker om mijn hart te opereren. En, ik heb 2 nijknebbels. En ik heet wel kankerhand trouwens. Dus, maar dat maakt het ik sterk. Ja. En dat maakt het ik dat wat ik zei, carpe diem, pluk de dag. Ik geniet van elke dag en ik heb net 100%, ik jou 200%. Maar best toen die beetje zwaarder leersleven kind dan nog, ondanks alle... Nou, natuurlijk, ik heb mijn angst in mijn hand. Ja. En die heb ik nog wel eens. Maar kleren, s'morgens was er wekker en dan is er weer voor. Maar ja, ik was 's nachts was wekker, kan ik hem sliepen, moet ik een boekje lezen en dan gaat het wel weer. Maar best fysiek gewoon, mijn nieuwe knibbel, dan... Knibbels. Ja, alles waar. Nou ja, kleren op een het echte pogo zit er misschien net bij die zitten. Ik spring wat minder. Maar er is toch wel een podium gewoon. Ja, zeker wel. En ik probeer het ook wel. En kleren, ze kent misschien wel om Michel, maar aan de andere kant... maar bepaalde lichaamsbeweging kan het publiek helemaal gek mooitje. Dus nee, maar dat slaagt het best. Ja, als je wist wat ik ben een mountainbiker en een racefietser. En ik had 10 jaar lang 10.000 kilometer per jaar fietst om te zorgen dat die knibbels, dat de spieren het opvangen van de knibbels. En dat houdt op een gegeven moment op in 2018. Ik kon gewoon niks meer. En dan moet je 2 naar je knibbels zijn, 2000 jontje. En dan ben je het hele jaar eruit en dat valt net mooi. Maar wat nou net mooi valt, is dat ik nog steeds net fietsen kan. En dat is goed voor de kop en voor het lichaam. En dat vind ik wel verrijkt jammer, ja. Ik kan me voorstellen dat het best skrokken bent. Want je bent natuurlijk, wat ik al zei, best een beer van een kerel. Ja. Als die één ding uitstraalt is het wel zo'n. Zo van, met dit leven, altijd vooruit. En dan in je zuid het lichaam, wacht even. Nou, ik wie vroeger we hier een dokter in Sneek, die had de dokter Skat. En dan moest ik dan heen en die zei je mijn huid en van, je moet de verkeerde bouwtekening maken met deze jongen. Verkeerde bouwtekening? De verkeerde bouwtekening. Je markeert van alles aan. Maar dat wie dus wat de knibbels. En ja, Kleers, wat ik hier jij doe 4 broers. En Kleer die markeren. Nou, behalve mijn oudste broer, die had altijd gekke dingen. Je krijgt wel eens een high-peel op een kap of weet ik veel wat. Maar Kleer. Die had een hele hartstikke. Maar Kleer, de meesten markeren niks. Ik markeer bij mij wat meer. Ja. Maar zoals mij, door vrees maar zoals mij voor de rest net jaren. Nee, maar Kleer, het is wat het is. Maar ik krijg net van het idee, het hoort hij net zien in dingen dus. Absoluut niet, want ik haal er juist nog meer uit. Ja. En Anja, mijn vrouw, die zei dan ik van door het brede schouders de derde me stoot dragen. Nou, dan doe ik dat. En nee, wat ik zei, ik heb een winkel, een boerderij, ik heb jou bij een. Jetty is er, ik werk je 20 uur in de jeugdhulpverlening. Ja, bij mij zitten 30 uur in de dag. En dan had ik nog een eigen ik neem het maar even een kledinglijn. Ja, ik nog een kledingmerk, ja. Voor de mensen die er geen beeld bij hebben, dit is ook te zien als podcast trouwens op YouTube. Maar hij had een hoodie om mij fucking op de voorkant. Bij een wat lichter logo bullshit gear. Ja, fucking bullshit gear. Dit is geen merchandise van Jetty. Dit is een persoonlijke initiatief West. Nou, dat is weer de redding van mijn winkel. Want wij zitten natuurlijk in die eerste lockdown. En wat ik daar zei, we kregen geen centen, dus moest je maar redden. En ja, je hebt wel trein heel €1000 kosten in de maand. Dus dan gaat het hut van jou. En mijn zoon die zei onder eten van, man, we reden mijn fucking trui. En toen zei ik van, worst overleven die fatsoen houden. Maar ik zeg, nou zie hij hier een trui van Black Bananas met zijn aapje. En ik zeg er nou, en ik werk dus in de jeugdhulpverlening, waar die jongeren en ik vaak fucking zeggen. Ja, en ik heb het op internet intypt. Ik heb een lettertype bedacht. Ik werkte vroeger in de jeugdgevangenis. Er was een bolle weer. En fucking, fuck, stier, king, uit een kroontje op. En mijn neef Jas, gitarist van Jetty, die had het maken. En toppromoties in Jouren, die zeggen heiling. En de rest is geschiedenis. We hebben een complete klingelijn. En we sturen via de webshop en bij mij uit de fysieke winkel gaat het alle kanten op. De laagste brik. En hele goede kwaliteit voor weinig centen. Goed zo. Ja, maar van ja, maar hey Willem, dan stiest je daar in het balwerk en dan sjoest al een fucking trui en een t-shirt aan het jouwen. Naast Jetty is er een hoenekap. Nou, dat is dat kicken, man.
Ja, ik vind het kicken. Geweldig. Ja. Ja. En dat wordt, dat had natuurlijk iets. Het is recalcitrant. Het is gewoon... Is dat bij de Real Riekers echt van Jetty en de middelvinger toch een beetje omheen? Ja, maar dat mooi ik. Ja. En wat ik zei, we wijnen een regeltje lang. We worden kapot bombardeerd met regeltjes. En de meeste ik was een keer fucking bullshit. Dat moest een keer vinden. En dat moest ik gewoon best een keer zeggen. En als er een neigen in het dorp komt te wijnen die de hele karbietje eruit in houdt, dan is dat fucking bullshit. En dan moeten we daar maar kappen. Net mooi het karbietje, maar wel maar die klooierij. Ik heb wel zo'n buurt in het dorp, ik gezien. Tjen karbietje, ik zei jongens, je hebt €15, ga even naar Meuns. Hel je daar even uit, dus daar je even een bakje koffie en steek je appelgebak. Komt de maag toe, de jongens, wij hebben om de hoen. Karbietje gebeurd. Maar nee, het moet je inhouden worden. En dat vind ik fucking bullshit. Ergens die derde doen? Ik erger me eigenlijk aan dat de tweedeling Ronenstad, platteland, dat wordt wel heel groot nou. En of die afstand wordt heel groot. Het is krijg alles wat wij doen, dat het niet een keer helemaal bij fout is. Nou, een keet, een glaasje bier op die 16e, terwijl ze bij de ingang van het festival gewoon pillen en orenrotsen krijgen. Al best 14, 15 maakt net reet uit. Maar een glaasje bier bestellen op die 16e, maar net. Jongens, we slaan terug. Net waar meestal keer zelf ik nooit denken. En ik vind dat wij net met nooit denken mooi. Alles wordt voor die bepaald en alles wordt voor die regelen. Kost dat in die werk een productie, maar du werkt in de jeugdhulp. Ja. Dus du krijgt best van de nieuwe generaties jonge mensen oer de vlier, letterlijk. Ja, dat is net best. En dat is ook een speel van de samenleving. Ja. Maar vaak het onderste deel, dat wil ik wezen. Ja. Wat voor signaal jou die kids naar die? Nou ja, wat voor verhaal vertellen die? Nou, die vertel ik een verhaal en dat heb ik maar mezelf te krijgen. We hebben curlingouders. En er zijn ouders die vegen alles voor hun been waai, zodat ze geen obstakels hebben. Maar ja, dan moet je gewoon uit een been vallen. En dan wist hoe stoor ik het wel moest. En zo is me heel vol denk door mezelf solliciteren. Dat moet in huid net voor je doen. Want anders wist het door een keer ik net. Ja, de sleutel bij ouders ben er net bij het met hun maar reden. Social media die hebben beïnvloed. Vooral de drugs. En dat is ook overal. Dat is een groot probleem. Als er in de jeugdhulpverlening is die net brukt, dan die kan ik op één hand tellen. Ontwrichtend. Absoluut, dus komt het niks. Nee. En ze weet ik niks, ze hebben geen grote bek, ze zijn streetwise, maar ze hebben geen idee hoe ze solliciteren moeten. Nee. En ze zijn echt contactgestoord wat dat betreft. Ja. Dat is een heel iets wereldje, maar wel een hele hardnekkige. Ja. En dat kleert door die pandemie, ik ben er nooit zo volle bij uit de gezin waar ik haalt. Ja, die moet al een plakje hebben, dat is al een probleem. En de groepsleiding en de jeugdhulpverleners, die mogen haast niks meer aan. En dat doet het werk nog steeds? Ja. Wat kies je nog wel dan? Nou, ik ken ze, de besteding die ik van jou, zo ik accepteer net dat ze me uitskelen, dan breng ze voor de hebben. Dat is er nooit gebeurd, dus dat heb ik nog nooit uitskeld. Maar ik straal uit van, ik ben Hendrik, ben ik dan? En, ik ben fucking Hendrik. Ja, fucking Hendrik. ik doe je wat alge ding, maar ik luister maar ik ben therapeut, ik ben ouderbegeleider, ik ben ervaringskundige, ik ben alles in één. En als ik zo ophel met mijn beurs, dan begint het al. En dan beginnen ze te praten en dan heeft ze horen van alles en nog wat en ik praat een taal. Nou, dan gaan we naar mijn werkplaats en dan gaan we houtbewerken of we gaan mooi op het trekker gaan mee en ze mooi onder brommen spelen, ze mooi mijn meentrekker mooi opvakken, alles mooi. En dan zorg zo dat hun dus orenkwaliteiten hebben dan op de telefoon omheen of gamen. Maar dat wordt nergens stiepen. Op een groep meek net. Die bij je komen en die gaan sliepen, eten, douchen en that's it. En als het geluk heeft, gaan ze naar schuilen. En als ze net naar schuilen gaan, gaan ze net naar schuilen. Ja, dan ben ik er alleen nog, eventueel. En kist er dan nog wat mee? Ja hoor. Als je in de beurs hebt, dan is het klaar. En dan, ze staan echt op mij te wachten ook zo op helden. Van woedbroekers, groepen, gezinshuizen. Maar ja, ik ben maar alleen. Dus, makkelijk. Het is een druppel op een gloeiende plaat. En ik zeg altijd, mijn zaak, ik in de jeugdgevangenis werken. Zo, het lastige is, mijn jongeren door kerst uit het systeem halen, maar dan kerst het systeem net uit de jongeren halen. En daar moest ik net illusie voor hebben, want het heet nog ouders en vrienden, tussen aanhalingstekens, die bloeden en die bloeden aan hun loeken. In de jeugdgevangenis ik dan wie het winst van, we weten dat ze wij weer omkomen in de bak, jongen van het 10 keer. Ja, tot de volgende keer bij wijze van spreken. Maar als ze bij die oerval de trekken net oerhalen, dan is het winst. En
Ja, dus er moest hele lietse stapjes. En er moest net van die griezen gooien willen zaken gewoon hebben, want dan was het hartstikke idioot. En ja, als die het net redt, ja, dan jammer. En ik draai me om, volgende. Dat net in een holle setting gaan, maar dan gaat het net vol. Nee, want dan hast brede schouders, letterlijk. Ja. Maar daar zit een eind door, dat kan ik me voorstellen. Ja, zeker. En buiten het werk om, dan je kan net mijn telefoon 24/7 voor de jongens hier mag houden, want dat is gewoon net het waan. Maar tijdens mijn werk, dan ben ik natuurlijk wel altijd voor hun bereikbaar. En, maar ja, ik zie wel, een peer die slag je en die hebben werk en die hebben een plak en dat gaat goed mooi. Nou, dat is winst. Maar zo bij de eerste kennismaking, zo is het al dit wat niks. Of hier kan ik wel een mooi project van maken, om het samen te zeggen. Ja, dat is fantastisch. Maar zo dan kijk ik bijvoorbeeld de bios in Drachten, Sander Hakbeeld, die ken goed. En dan ik, hij zei het, dan zie ik herst hoe ik werk van Famke van de groep. Ja, nou, en dan probeer je dat. En dat Famke er ontwerk. Nou, en dan krijg je in contact met netwerk gebruik je om meestal ontwerk te krijgen. En dan kan je helpen. Ja. Werk is structuur, werk is eigenwaarde. Werk is ritme. Ja, vertrouwen. Ja, vertrouwen. Ja. Ik jou ze vertrouwen. Ik sluit niks uit. Als ze iets van me ja te willen, ja, dom maar. Maar dan is het een oefening. Ik jou ze de gelegenheid. Maar ze doen het net. Ja, vertrouwen. Nou, wisten ze vertrouwen die misschien net, maar ik ben wel betrouwbaar. Ik zeg wat ik doe en ik doe wat ik zeg. Straight. Juist. En dan kom ik gewoon heel lang. Ja, maar ik ben wel zorg. En de beste Ridder Riekes. Ja, dat denk ik nog. Van je Riezer. Ja. En de band bestaat al meer dan 30 jaar. Ja, ja. Er moet nog wat cd's op naam worden. Ja, dat is wat ik bedoel. Ambities genoeg, begreep ik. Ja, jongens, zo heb ik wel zo'n keer van, we zijn natuurlijk ingestapt in 2011. En toen ben we naar Miami geweest. Hebben het geld opgebracht. En toen kwamen we erachter dat daarna gingen we wat erom oefenen, maar net deze stijl. En dat weer van alles nog, maar we konden gewoon net. We konden net wat oorspelen. Dus kwamen we weer op een jetie, ze noemen ze het. En toen zijn we in 2013, wat verrijkt dus, we doen het weer. En toen ging het hartstikke prima weer. En toen zouden we een festival zelf organiseren. En toen brust de gitarist, Jan Gassen, zien beide hakken. Die voel van vrachtwagen houden en die voel die brust de hakken. Maar ik wil wel uniek, want iedereen breekt dan de enkel of een knibbel of een schienbonken. Ja. Maar een hakken breken, ja. dat is... Ja, een beide, hè? Ja. Ja, maar toen we hier... Maar het Hoe vuur, krijg je het voor elkaar? Ja, zeg het maar. Maar het vuur weer dus toen ik wat uit. En uiteindelijk resulteerde dat Wilson je nog hier. En kleer dat weer kleer. Maar nou hier we toch, jongens, het is hoe oud als ik best, muziekmaatje, is het mooiste dat er is. En wist En het feest, en optredens. Ja, alles bij elkaar. Decoraties, bier. Alles bij elkaar. En het woord stapje moest ik nooit meer in de moelen hebben. Dan heb ik nadien een kerst van periode naar spelen. Dat is heel wat door een stapje. En ja, als je handje daar, dat je voor de muziek, nou is het jammer even. Ja. Wij toch gewoon we zin in hebben. En dat gaat prima. Nog één plaats. Metallica, Enter Sandman. Yeah. Want Metallica is wel de band, denk ik, hè? Beetje ja, vind ik wel. Dit is het nummer, als wij naar Frankrijk rijden, dan komt deze als eerst aan. En dan gaat het harder rijden. En mijn band, die kennen ze allemaal brullen. Want die Joodse muziek, ze draait wel eens. Maar ik vind het verschrikkelijk, vind ik het. Maar Enter Sandman. Wij hebben vroeger een nummer maken, Bang in Schuster. Dat lijkt er wel een beetje op. En... bloed kijken. En we hier te krijgen, en ik wil toch even niet hebben. En ik wil er een langs verbreken willen. Laten we alsjeblieft zorgen dat bijvoorbeeld Waterrak weer komt. Want dat, wist je, haal je al die subsidie van de neushoorn en de balwerkers op. En maak je er een prachtig mooi festival op van weer in Burgen. Ik ben strak voor. Maar wij hier ben je het wel. Amen, dank u wel. Mooi is de wierst. Ja, klaar.